mensen, welkom weer opnieuw op het YouTube kanaal van Gebroeders Wolf. Het is een nieuw jaar, nieuw concept, flashbacks en ik zit hier met niemand minder dan Dishon, bekend van onder andere DJ, Rich Gelaars, DJ in de regio Rotterdam en ik ben met Gebroeders Wolf. Broer, je hebt mij 5 foto's gestuurd. Voordat ik daarmee begin, zeg maar, waarom heb je deze 5 foto's gekozen? Ik heb gewoon 5 foto's gekozen, waar dat eigenlijk de mooiste momenten voor mij waren. En waarom ik die 5 foto's heb gestuurd, zijn eigenlijk foto's dus van mijn grootste shows die ik eigenlijk in de loop van mijn carrière heb gedaan. En dat waren gewoon voor mij bijzondere momenten. Ik stuur die foto's van me. Oké, ja toch. Ja, je hebt het al genoemd, je bent een DJ, voornamelijk regio Rotterdam, maar ook niet de vaste DJ van Rich. Daar gaan we het misschien later over hebben. We gaan beginnen met de eerste foto, dat is deze. Jullie krijgen het sowieso in beeld te zien, dus dan weten jullie waar we het over hebben. Waarom deze foto? Die foto, ja. Het is een foto zoals je kan zien. Ik ben heel jong, ja, ik ben misschien 16 jaar en ik draai echt op een set die destijds gewoon echt waarmee ik ben begonnen, zeg maar. Ja. Deze moest je nog aansluiten op laptop volgens mij. Ja, aansluiten op laptop, al die dingen. Destijds had ik ook een DJ-programma waar je voor moest betalen, zeg maar. Ja. En ik heb daar nooit voor betaald. Dus telkens om een half uur kwam er iets waardoor je niet in die applicatie kwam. En ja, dat was voor mij een speciaal moment. Ook gewoon zie je dat ik daar, dat is bij mij thuis. Ja. Het is gewoon een huisfeest waar ik draai. Ja. En ja, dat is gewoon een speciaal moment voor mij. Waar ik gewoon echt, ik kijk daar gewoon terug naar. Een moment waar ik gewoon eigenlijk net ben begonnen, net aan het bloeien ben en net aan het krijgen ben. Hier was je 16 ongeveer, zeg je? De leeftijd waarmee je begon met draaien, was dat iets jonger of was dat ook richting die leeftijd? Nee, ik ben begonnen met 16 jaar. Oké. Ja, ik ben begonnen met 16 jaar. Dus hier was je nog een beetje aan het oefenen zelf? Ja, oefenen zelf, nieuwe vruchten plooien. Ja. En, eigenlijk gewoon een beetje zoekende. Hoe ben je eigenlijk begonnen? Hoe ik ben begonnen? Ik ben begonnen sowieso als via een app op mijn telefoon. Yeah. Ik heb een app gedownload destijds en dat vond ik gewoon best wel interessant. Yeah. Ben ik gewoon muziek gaan downloaden op mijn telefoon. Ik muziek mixen in elkaar. En ja, vanuit daar ben ik een draaitafel gaan kopen. En toen ben ik gewoon gaan leren mixen. En eigenlijk ben ik gewoon meer in clubs gaan kijken bij DJ's. Ja. Ik heb nooit echt een DJ-les genomen. Ik heb wel misschien bij mensen tips en tricks gevraagd. Maar ik heb voor de rest al die tips en tricks meegenomen naar huis om zelf te oefenen. Ik heb nooit echt gevraagd. Ik ben ook niet echt iemand die... Naar wie heb je wel opgekeken als DJ? Opgekeken? Ik denk meerdere DJ's. Ik heb destijds wel naar... keek ik wel op naar Freddy Morera. Ja. Ook DJ S1. Ja. Dat is ook een van de grote DJ's in Rotterdam. Daar keek ik ook naar op. En ja, het zijn er wel een paar. Superior bijvoorbeeld. Oké, ja. En dat zijn wel zeg maar de namen waar ik echt naar keek. Ja. Waar ik ook echt van heb geleerd, zeg maar. Oké, Toon. We gaan door naar de volgende. Je staat voor een mooie dure auto. Waarom deze foto? Ja, het is een foto waar ik eigenlijk voor een dure mooie auto sta. Ja. Het is de bedoeling om eigenlijk later die auto te kopen wanneer ik groot ben. Ja. Het is gewoon een moment die ik opsla. Bijvoorbeeld van
nu, ik maak die foto, maar ik heb die auto nog niet. Ja. Dan komt er een moment dat ik wel een foto maak waar ik hem wel heb. Het is een soort motivatiefoto dus. Ja. Oké. Ja. Ik kijk gewoon vaak naar die foto en daar haal ik ook gewoon kracht uit. Ja. Dat is eigenlijk de reden waarom ik die foto heb gestuurd. Duidelijk. Ik ga de volgende kiezen. Weer achter een draaitafel. Ja. Aan de achtergrond kan ik al een beetje raden waar het was, denk ik. Ja, dit is het Corandon-terrein. Ja. Dat was mijn eerste festival van 2023. Ja. Het was ook een show met Rich Kadash, eerste show van 2023. En dit was gewoon een heel mooi moment voor mij ook. We hebben ook eigenlijk een jaar stilgestaan samen. En na die jaar zijn we toch, eigenlijk vond ik dit wel een van de mooiste, ja, een van de mooiste shows, maar hoe het publiek daar meeging was gewoon een speciaal moment voor mij, waar ik zelf dacht van wow. Dit was zijn show volgens mij, zijn eerste show na lange tijd weer, Ja. een soort comeback. Hoe heb jij als DJ, als zijn vaste DJ ervaren, zeg maar? Hoe ik het als een vaste DJ heb ervaren is dus een moment, zeg maar, waar we eigenlijk al heel lang op hebben gewacht. We zijn wel in de tussentijd bezig geweest met oefenen. En ja, oefenen wil je toch uitbrengen in praktijk, zeg maar. Dit was een show waar we echt letterlijk al die energie, al die wat we eigenlijk destijds allemaal hebben opgespaard, hebben we losgegooid hier. En dat was gewoon een moment waar ik eigenlijk met trots naar kan kijken, zeg maar. Gewoon na een lange tijd en dat de mensen ook echt blij waren om ons te zien, zeg maar. Aangezien we er toch over hebben, hoe ben je in contact gekomen met Rich? Op welk moment en hoe ben je zijn vaste DJ geworden? Hoe ik zijn vaste DJ ben geworden is dus, hij heeft jaar 2022 heeft hij me zelf benaderd. Het is niet dat ik bij hem ben gaan vragen van yo, ik wil je DJ worden. Hij heeft me zelf gevraagd van yo, ik wil je gewoon als mijn DJ hebben. Ik denk dat we samen gewoon kunnen groeien. En hij kon het zeg maar niet altijd met alle DJ's vinden die hij heeft gehad. Ik ben wel blij dat hij wel potentie met mij ziet om te groeien, zeg maar. En hij vroeg me gewoon van yo, wil je gewoon als mijn vaste DJ en ik wil gewoon samen groeien. En zo zijn we eigenlijk in contact gekomen met elkaar. En los van dat ik zijn DJ ben, is het gewoon ook echt mattie, familie, alles zeg maar gelijk geworden. Dus ja, eigenlijk via die weg. Oké. We gaan door naar de volgende foto, bro. Ik kijk naar deze foto en het is voor mij een beetje onduidelijk. Ik weet niet of je in een gymzaal bent of iets in die richting. Ja. Kan je uitleggen? Ja, waarom ik deze foto heb gestuurd? Laten we beginnen met waar is dit? Waar is dit? Dit is op een privéfeest. Oké. Op een privéfeest, ja, waar ik een spelletje aan het doen was. Ik zie je heel lang nadenken, wat kan ik wel of niet zeggen nu? Waarom ik deze heb gestuurd is dus, het is echt de enige spel waar ik stil stond en waar ik echt moest denken. Oké. Dat is zo goed, zeg maar, voor je mind. Waar je gewoon, zeg maar, op een gegeven moment moest denken en kijken van oké, gewoon reactievermogen. Ja. En ik denk reactievermogen kan je ook gewoon goed gebruiken in alles wat je doet, zeg maar. Dit is gewoon een speciaal moment voor mij, waar ik gewoon eigenlijk bezig was met het spel, maar ook onbewust bezig was met het reactievermogen en al die dingen, zeg maar.
Het is gewoon echt een spel waar ik eigenlijk echt stil stond van, hey. Ben je iemand die... ben je een perfectionist? Ja, Ja? zeker. Dus alles wat jij doet, moet... moet goed zijn. Dat is ook met spelletjes. Dat is met alles, zeg maar. En ik ben iemand van, als het half is, of als ik het gevoel heb van, het gaat niet, dan doe ik het niet. Ja. En daar ben ik ook altijd wel heel straight en transparant in. En ja, ik ben... Pauze. Even daar. Ik ga daar even inhakken. Als DJ zijnde, denk ik best wel dat je familieleden of vrienden hebt gehad die in het begin tegen je zeiden, dit gaat hem niet worden. Ja, tuurlijk, zeker. Hoe ben je daarmee omgegaan? Hoe ik daarmee ben omgegaan is gewoon doorstrijden, doorzetten. Tuurlijk heb ik wel eens familieleden gehoord. Ja, ik denk het, dit gaat niks worden, beter zoeken wat anders. Ja. Je moet gewoon doorzetten, weet je. Doorzettingsvermogen is belangrijk. En in jezelf blijven geloven. En als je al die dingen hebt, dan kan je heel wat bereiken. Het is niet dat alles toeval is of geluk. Ja. Dus ik heb er ook gewoon hard voor gewerkt en gestreden voor, dus uiteindelijk gaat het ooit wel uitbetalen. En ja, uiteindelijk wanneer het goed gaat, heb je toch wel diezelfde mensen die dan zeggen van, hey, ik geloof in jou. Ja. De mensen die niet tegen Ze geloven, komen weer terug. die zie je nu wel Ja. weer langzaam een beetje terugkomen. Maar ja, zo is het leven, zeg maar. Bijvoorbeeld als je op de bodem staat, dan wil niemand je helpen, supporten. Maar wanneer ze zien dat je groeit en potentie hebt, dan komt iedereen. Klopt. En dat is zeg maar het probleem van de mens. Ze willen nooit kijken naar wat beneden is. Ze kijken altijd naar wat boven is en daar willen ze zijn. Ja, dat gaat lastig. Ik hoor je nu praten en ik ben eigenlijk vergeten de eerste vraag te stellen. Je naam die je gebruikt als DJ. Mijn naam is gewoon Lishon. Is dat ook je echte naam? Ja, ik heb het gewoon als mijn echte naam gehouden. Omdat ik eigenlijk merk toch, ja, ik vind eigenlijk gewoon dat mijn naam, mijn naam past wel gewoon bij een DJ plaats, zeg maar, een DJ. Ja. En ik dacht van, weet je wat, ik ging ook wel hier en daar zoeken naar een DJ naam, maar ik dacht altijd van ja, wat moet ik verzinnen? Ik heb nooit echt een bijnaam of zo gehad. Welke naam had je als opties? Welke naam? Opties. Wat had ik als opties? Wat had ik als opties? Hij schaamt zich, hè? Nee, opties, zo. Opties. Ik had bijvoorbeeld destijds, wou ik 2 letters. Gewoon LL, DJ LL, dat is mijn Lishon Leona. Dat is mijn achternaam. Dus ik wou hem gewoon LL. Of ik wou, wat wou ik nog meer? Ja, alleen die LL zeg maar. Maar ook vaak kwamen er mensen naar me toe van ja, waarom heet je niet zo? Of zo, maar ik kijk dan altijd van ja, maar ik weet niet, het past zeg maar niet echt. Ja, Kijk, ja. als jij een roepnaam hebt of iets, dan Dan kan is je dat dat mooi, gebruiken ja. als je DJ naam. Maar ik heb nooit een roepnaam gehad. En ik dacht gewoon, ik hou het gewoon op mijn naam, want zo herkennen mensen. Hoe noemden je ouders je vroeger? Mijn ouders, die noemden me Payo. Okay. Maar Waarom geen DJ Payo? Nee. Niemand zou vragen wat je afkomst is dan. Iedereen zou denken dat ik een anti was, sowieso. Maar ik weet niet, ik vind die naam niks. Je hebt altijd wel namen waarvan je denkt van ik heb hier echt niks mee, maar ze noemen je gewoon zo. Ja. En ik dacht ja, dat wordt hem echt niet. Maar joh, ik dacht ik wil gewoon mijn eigen naam houden, want zo herkennen mensen mij. En je hebt alsnog mensen die het wel een beetje fout spreken, nog MC's bijvoorbeeld, en dan kijk ik van Dat is een lijstje natuurlijk. lijstje of iets. Maar dan denk ik van, ja, als je daar een makkelijke naam in had, dan word je beter herkend. Klopt, Dat is ja. misschien ook iets waar ik
destijds tegenaan liep. Maar ik vind het gewoon goed voor mij, dus ook gewoon zo. En het werkt. Het werkt ook, ja. We hebben deze nog. Ja, voordat ik het jaar afsloot. En dat is dan 2023? Ja, oké, ja. Deze foto's gemaakt bij OAK Festival. Oké, ja. Maasilo was dat volgens mij, hè? Ja, Maasilo, OAK. En ja, dit was wel ook een show die ik eigenlijk in 2022 had gedaan. En dat was gewoon echt een hele mooie show. Een hele te gekke show eigenlijk. Dit jaar was hetzelfde. Want zoals je ziet, zeg, ja, zoals de meeste mensen die daar waren, hebben ze toch wel gezien dat je had verschillende stages. Je had een Urban Stage, Afro Stage, Caribbean Stage. In het begin, toen ik kwam, was de Caribbean Stage nog een beetje leeg, zeg maar. Ja. En toen ik ging draaien op een gegeven moment, werd het voller. Tot ik op een gegeven moment zag dat het bomvol was. Toen dacht ik, hé, wat doen al die mensen hier terwijl daar mensen optreden. Je ziet daar en daar allemaal bekende Nederlandse artiesten optreden. En Afro-DJ's. Ik dacht van, wat, je weet toch, je gaat toch met een ander gevoel naar een feestje als je een festival hebt waar grote artiesten dezelfde tijd als jou optreden, zeg maar. Dus ik dacht van, hé, het is vol. Toen op een gegeven moment dacht ik van, hé, dit is wel echt leuk, man. Die mensen komen gewoon checken bij jou terwijl daar Acho zo op aan het treden is. Ja. En ik dacht wel van, je weet toch, dus die mensen vinden iets lauw wat jij daar doet. En ja, dit is sowieso een mooie foto voor mij. Zeg. Wat opvallend hier is, en ook een beetje jouw kenmerk, je bent niet alleen aan het draaien, maar je hebt ook een microfoon in je hand. Ja. De microfoon is altijd bij, die heb ik altijd. Ik vind als DJ zijnde moet je toch een extra aandeel leveren om relevant te zijn. Maar niet alle DJ's doen dat. Nee, je hebt wel, niet alle DJ's, ik ken er wel een paar die het doen, maar het is ook een stuk lef wat je nodig hebt. Niet alle DJ's durven een microfoon op te pakken en denken al gauw van... Sterker nog, jij verlaat soms de DJ-boot en rent naar voren en dan ga je weer terug. Dat is mijn element. Mijn element is gewoon, wanneer je gek doet en een beetje gek op die stage doet, vinden mensen het leuk, want ze zien van, hey, deze DJ heeft een hype met zich, hij heeft energy met zich en dat vinden mensen leuk om te zien, zeg maar. En daarom heb ik gewoon altijd de mic en ren ik op die stage, doe ik gekke dingen, omdat je kan niet alleen draaien om te draaien, zeg maar. Je hebt wel DJ's die draaien en die doen het goed, maar ja, ik kan daar gewoon niet achter staan de hele tijd. Ik moet echt rennen, ik moet echt dingen doen. Als we teruggaan naar je eerste foto, je ziet het hier in het klein nog een beetje, zou je dat daar ook doen? Nee. Waarom niet? Of omdat niet waarom niet, hoe heb je dat zeg maar moeten aanleren? Ik denk gewoon minder luisteren naar mensen. Kijk, als ik dat daar zou doen en als iemand al tegen mij zou zeggen, ja maar waarom doe je dat? Wat denk je dat je een artiest bent? Zou ik wel denken van nee, ik ga op mijn feelings. En dan zou ik al denken van nee man, ik ga het niet doen. Ik was sowieso al bang als ik voor 500 man moest draaien daar, zeg maar. Ik denk saai, ik maak foutjes. Er zijn daar DJ's te kijken, ze zijn allemaal groot. En ja, nu heb ik dat niet echt. Ja. Nu doe ik gewoon mijn ding en als ze het niet leuk vinden, dan ja, hun probleem. Maar ik heb gewoon mijn ding gedaan, mensen zijn gaan dansen, ik heb gek gedaan, mensen vonden het leuk. Dus dat is voor mij belangrijker dan een mening van iemand eigenlijk die niks positiefs over te zeggen heeft. Zeg maar. Nu je dat benoemt, zeg maar over 500 man dit dat. Ik kan me herinneren dat jij soms vaak Club Blue opende. Ja. En nu sta je zeg maar achter een van de grootste artiesten, in ieder geval van Cura, ook een deel van Nederland.
Wat doet dat met jou? Als je er nu over praat, zeg maar, doet het wel iets, zeg maar, met mij. Want het mooie was eigenlijk, zeg maar, dat, dus, zeg maar, dat toen ik daar ging draaien, al die keren, draaide ik al eigenlijk soort van een beetje voor hem. Want het was, zeg maar, hij was ook nog op een laag level daar. En hij had ook nooit een DJ, dus ik draaide al, zeg maar, ik draaide al voor hem. En ja, wat dat nu met me doet, het is eigenlijk een stuk motivatie wat met zich meebrengt. Het is eigenlijk ook een mooie moment om terug naar te kijken en ook om te realiseren dat je daar stond en dat je toch stappen hebt gemaakt om daar te komen. Zeg. Het is niet dat ik daar beneden ben gebleven. En dat is eigenlijk, ik kijk daar zeker heel positief naar terug. En het zijn ook mooie momenten. Zeg. Volgens mij hebben we alle 5 foto's daar. De meest dieptepunt in jouw carrière? Dieptepunt. Of de grootste dieptepunt? Is dat goed voor Nederlands? Ik denk het grootste hoogtepunt in mijn carrière. Nee, eerst dieptepunt. Dieptepunt in mijn carrière. Ik denk dat is toch dan wel ik denk toch die Latino Gang Festival. Leg uit. Ja, bijvoorbeeld Latino Gang Festival. Dat is een festival waar het duizenden mensen komen. Ja. En dat is voor mij ook een hoogtepunt geweest, omdat ik eigenlijk ergens ging draaien waar een Ozuna kon optreden, Ja. Ryan Castro kon optreden, Ja. Anuel A kon optreden. En het is toch mooi als je toch op een festival met hun staat. En ja, er waren daar duizenden man. Ik denk dat iedereen wel die festival kent en dat was wel ook een van mijn dieptepunten, zeg maar. Ik heb wel meerdere dieptepunten. Oké. Maar waarom is het een dieptepunt voor je geweest? Omdat eigenlijk dat wel een van de grootste festivals is waar ik stond, zeg maar. Ja. En dieptepunt, waarom het een dieptepunt voor mij is dus omdat ik daar voor het eerst die mic ging pakken voor een groot publiek. Oké, ja. Dat heb ik niet, ik dacht, weet je wat, ik wil vandaag wat anders doen dan alleen draaien. Ik wil vandaag een show zetten of ik wil vandaag gek doen. Dat is eigenlijk de eerste festival waar ik dat ging doen. Ja. Ik was wel zenuwachtig en bang, maar ik dacht ik doe het. En toen op een gegeven moment deed ik het, dacht ik van, ja, het werkt wel, zeg maar. Ja. Ja, je zei het is ook een beetje je hoogtepunt. Is er misschien een ander hoogtepunt wat je wel hebt, zeg maar? Ik denk toch de laatste show met Rich in Ahoy. Ja. Dat is wel een doel voor mij geweest om in Ahoy te draaien. En het mooie is dus dat ik dit eigenlijk met hem kon doen, zeg maar. Oké. Want we hebben wel echt dagen samen gezeten, dagen samen geoefend. Het is toch anders als je daar staat. Je Ja, oefent, dat wil ik eigenlijk vragen. Je bent een DJ. Heb je dan ook wat te zeggen? Ja. Ja? Ja, zeker. Ik denk als ik niks had te zeggen, dat ik eigenlijk toch niet op mijn Gemak, zeg maar. gemak zou zitten, zeg maar. En ik heb hierin zeg maar ook wel gewoon dingen te zeggen en ook ideeën plooi ik bij hun. En vaak vraagt hij mij ook van oké, wat denk jij? Zullen we dit doen, zullen we dat doen, zullen we dat doen? En dan zeg ik hem van ja, weet je, ik denk bijvoorbeeld zo anders daarover, laten we dit zo doen, zo doen. En dan soms zegt hij van ja, weet je wat, dan doen we dat. Of soms zegt hij ook van ja, weet je, ik denk dan toch anders, laten we het dan zo en zo doen.
dan vind ik altijd toch mijn weg erin. Dus het is nooit zeg maar dat we discussies hebben. We vinden elkaar altijd daarin. Ja. Dat is wel gewoon mooi eigenlijk. Lishon, als je opkomende DJ's, er zitten nu een paar 16-jarige jongens in hun kamer te kijken. Ze willen ooit in Ahoy staan, ooit in Masilo staan. Wat kan je tegen hen zeggen? Ja, blijf geloven in jezelf. Blijf geloven en blijf gewoon hard werken. En consistent blijven. En dan komt het allemaal wel goed. Ga niet overhaastige stappen maken. Juist, ja. Doe alles gewoon lekker rustig, op eigen tempo, stap voor stap en dan komt het. En blijf geloven, want op een dag, die dag gaat komen voor iedereen. Dus blijf geloven en blijf consistent. Dan komt het goed. Wat staat nu nog op de planning voor jouzelf als individuele DJ voor 2024? Als individuele DJ, ik denk toch mijn debuut binnen een concert van een Amerikaanse artiest, zeg maar, als individuele DJ. Dus Oké, die staat daar vast? Nee, die staat nog niet vast, Okay. althans ik weet nog niet. Gaan we nog allemaal naar checken. Ja. Maar ja, dat is wel mijn doel dit jaar, zeg maar. Okay, dus ja. Ik ga daar wel gewoon voor werken, hard werken. En ja, dan komt het. En ja, als dat dit jaar niet gebeurt, volgend jaar, moet je altijd met een rechte rug blijven kijken. Ja. En ja, als individuele DJ wil ik toch ook wel dit jaar mijn eerste muziekplaat uitbrengen. Dus eigenlijk gewoon een eigen nummer. Okay. Waar ik bekend voor sta, zeg maar. Dat wil ik dit jaar ook doen. Dus want je produceert ook? Ja, ik ben bezig met leren nog. Maar ja, dat heb ik nu nog op een laag pitje gezet. Wanneer ik terug ben van de vakantie, ga ik daarop weer focussen. En, ja, ik ben wel lerende. Nu je het daarover hebt, is er misschien een reden, ik weet het niet, waarom DJ's zo weinig mixtapes brengen tegenwoordig? Waarom DJ's weinig mixtapes brengen? Ik denk toch dat het te maken heeft met er zijn niet echt veel mensen die nog mixtapes luisteren. Want tegenwoordig heb je nu in Soundcloud dat mensen afspeellijsten maken. Of ja, ik bedoel in Spotify heb je allemaal mensen die afspeellijsten maken. En je kan tegenwoordig ook nu mixen in Spotify. Dus mensen luisteren liever afspeellijsten op Spotify dan dat ze op Soundcloud een hele mixtape moeten luisteren, zeg maar. Ik denk dat dat de reden is waarom mensen nu minder mixtapes maken. En ja, je kan het ook eigenlijk alleen maar op Soundcloud brengen. En nu Spotify is zo groot dat iedereen eigenlijk alleen Spotify luistert. Ja, ja. Ja. Waar kunnen de mensen je nog terugvinden? Stel ze willen je volgen, boeken, stalken. Ja, volg me op Instagram, Lishon _ komt dit jaar sowieso veel dingen aan. En ja, sowieso binnenkort ga ik ook nog een mixtape voor jullie uitbrengen. Het staat ook op de planning dit jaar. En blijf me gewoon volgen. Er komen sowieso een heleboel leuke dingen. Lishon, dat is gewoon L Griekse I, S, H, O, N en dan underscore. Yes. Alleen Insta? Snapchat, Lishon L, LYSHONL. Mogen de dames sliden? Mogen het proberen, maar ja, ze mogen het proberen, ze mogen het proberen. Oké, ja toch, thanks broer. Jullie hebben het gehoord, dit was een gesprek met Lishon. Hij heeft mij 5 foto's gestuurd, jullie krijgen het te zien in beeld. Hij heeft een beetje uitgelegd waarom deze 5 foto's. Dit was de eerste aflevering ook. Ja, ik zou zeggen, blijf ons ook volgen. Gebroeders Wolf, Instagram, Facebook, YouTube.
TikTok. Bedankt voor het kijken. Yes, ciao.